Voor eltsenien een huisdokter. Dat is de leus dat huisdokters in heel Nederland vreed maar protesteren. Ze hebben het namelijk te druk. Dat probleem speelt overal in de zorg, maar het komt vooral op het bordje van de huisdokter te lonen. Uw spreekwoorden zijn gewoon hartstikke vol. Uw telefoon die met mensen wachten op van ze op het spreekwoorden komen. Ja, dat is echt net de bedoeling. Maar dat komt omdat het inderdaad op alle fronten verst rent. En omdat wij de eerste in die lijn dan komen mensen toch bij u terug. Door de hege werkdruk gaan dokters hield dit jeder met pensioen. En er staan net genoeg nieuwe huisdokters klaar om dat gat op te vullen. Er is echt meer zorgvraag, merkt Talsma. Zij en haar collega's kunnen daarom minder tijd om patiënten bestegen als ze willen zoenen. We hadden nu 10 minuten standaard per patiënt, maar dan willen we eigenlijk wel naar een kwartier willen we het daar. Want als we zeggen van, goh ja, als we de patiënt beter helpen kunnen, beter uitlezen kunnen, hopen we natuurlijk dat het probleem beter oplost is. In plaats van dat we het na 10 minuten door en het meesten nog net weten wat we bedoelen. We willen ook inderdaad dat de wachtlijsten in de ziekenhuizen GGZ ook oplost worden. Dus net alleen nog op ons gebied met er wat dienen worden, maar ook op het gebied van het ziekenhuizen zijn met al wat dienen worden. En we willen eigenlijk meer ruimtes of betere betaalbare ruimtes voor ons ondersteunend personeel, zodat we dat echt beter regelen kunnen. Talsma en haar collega's van het Pelderhuis kunnen zelfs vreed net naar Den Haag gaan. Wol sluiten zij uit protest de dwarren. Alleen nog verspoeld binnen ze bereikbaar. Nevens de huisdokters is politiek Den Haag nou ontzet. Want willen zij goede zorg leveren blijven, dan moet er wat verhoren. Terug uw stem 30 jaar geleden, wat voor problemen dat wij hebben, hopen wij dat in het beleid komt van hoe kunnen we het dan de komende jaren verbeteren. In plaats van maar zo terug te modderen zoals we nou bezig zijn en het terug te werken. Want we willen al hartstikke hard werken. Ik denk dat heel veel huisartsen hebben hard voor de zaken en voor de patiënten. En dat is vaak wel hetgene wat op eerste plek zit. Heel veel huisartsen die gaan weekends terug als ze terminale patiënten hebben en zo. Maar het houdt op een gegeven moment eens een keer op, dat we gewoon zelf denken moeten.